My idee vir die kraft is, ek sal graag wil hê, die wêreld moet sien watter moeite ons mense doen om net een oorkrabbeltjie te maak of om net een beentjie voor te berei vir 'n nekhangertjie. Ek wil hê die wêreld moet sien dat daar gaan geweldige werk daarin. Ek wil hê die wêreld moet weet dat die materiaal waarmee hierdie handwerkprodukte gemaak word, is nie rondom die huis beskikbaar nie. Dis nie iets wat jy net hier oor die duintjie loop en dit hier ander kant gaan optel nie. Hierdie materiaal moet soms net aangekoop word. Hierdie materiaal moet ver gaan soek word in die veld. En die ander punt is, van die materiaal wat gebruik word, is nou al beskermde spesies. Byvoorbeeld van die plantsoorte, die kameeldoringboom, van die materiaal dis beskermde spesies daai. Ek wil hê die wêreld moet sien dat ons mense doen geweldig moeite met die handwerkprodukte wat hulle doen. Ons mense sit nie maar net daar en hierdie goed doen omdat hulle dit wil doen nie. Ek wil ook hê die wêreld moet besef dat dis iets waarmee baie van ons kinders gebore word om 'n kunstenaar, 'n tekenkunstenaar te wees, om 'n skepende kunstenaar te wees. Ek wil hê die wêreld moet waardeer wat ons mense in staat is om te kan doen. Ek wil hê wanneer ons produkte beskikbaar is om gekoop te word, moet mense minder redeneer oor hoeveel hulle wil gee vir 'n produk van ons gemeenskap. Hulle moet ons pryse aanvaar, omdat hulle nie weet hoeveel moeite en werk daarin gegaan het nie. En elke tekentjie, al lyk dit net soos 'n skrappie wat daar op daai produk is. Dit vertel 'n storie. Ek is van die Kalahari en my werk wat ek hier so, eintlik waar ek hier is, ek is 'n bushman. En hier waar ek sit ek nou in my tradisionele klere. En ja, ek bly op Bedrij, een van onze plaatsen. Maar hier waar ik nu zit is ik op Andries gronden. Ik maak grafisch, mamsie, dat is mijn leven. Wat ik doe met die grafisch. Zo. Hoe lang neemt het voor jou om je graf te maken? Hoe doen je om eierdop mooi rond te knippen? Het vat tijd, zie je. Zo je concentreert wat je doet, zie je. Zo dus net om te zeggen, je kan die ding doen, maar je weet wat is eigenlijk het werk van die ding. Wat het doeleinde van die ding is zo. Je moet werken in de zak, zie je. Om je kennis op te bouwen. Kijk, dat gaat zo 2 dagen of 3 dagen. Kan je makkelijk vatten, 3 dagen. Je ziet wat je met 2 dagen met hele materiaal bij elkaar te krijgen. En alles komt in de natuur af. Want ik kan net lopen, je moet weer als het doeleinde gaan naar het veld toe. Maar als het doeleinde kom ik terug en hoe maak ik het ding? Zie je, ik moet focussen. Ja, voordat ik aan mijn ding kan doen. Waar krijg jij die materiaal vandaan? De meeste van die materiaal wat ons krijg ons uit die cultuur uit die veld uit. En soos met eierdoppe koop ons aan by die plaasboere wat volstreeks op hulle plaas het. Wat hulle nie meer die eiers gebruik het, dan koop ons hulle aan by op die plaasboere. Maar die meeste van die materiaal kry ons uit die grond van ons, uit die cultuur uit. Want soos die pitte kry ons van die kameelbome af, waarvan ons nou onder die skade wees. Ja, sing is het er mij, om mijn materiaal te krijgen, joh. Ai. Yes, man. Ai. Mij van de tijd, joh. Weet je, ik loop volgens mij spoed, want ik moet elke dingetje moet ik kijken op die grond. En dan kan ik spoortjes zien, wil ik dan weer zien, wat de spoortjes die. En daarom was ik weer dat grasjes zien, zo elke tijd voor mezelf zien.
Het vat maklik so 2 na 3 ure. Net om in die veld rond te draai. En as dit nog langer is, so 6, 4 ure. Mak die Graaf. Baie moeilijk. Want soms zitten we dus bij aankoop bij onze andere vrienden wat die pintjes brand. Want ons kan nog die pintjes branden, ons kan onze stokjes kan zelf uitbrengen. Maar met onze vrienden langs en ons op al die verder die pintjes. Maar zoals die ijzervark kennen krijgt van die veld af, waar de ijzervark het dood ligt, dan kan die pennen daaruit krijgen. En zoals die hout krijgt waaruit die ook in die veld zit. En die andere is een roomboom van de meeste plant, want je kan uit dan ze krijgt die lood te krijgen laten, dat je lekker uitgelopen. Dan kan je van alle die dingen maken, die boutjes af en maken. En wat je kan afkrappen en branden. Worms is van die bulk wat geschiet wordt, maar als je die worms kan afzagen en de beren zullen zo voor een tijdperk die vrot uit de vrot. En dan kan je die binnen afwerken, die uitwerken, die worm uit. En dan kan je die worm verwerken om iets daarvan te maken. Ja, kijk, zoals ik kan verschillende graafsmaps soezen. Wat eigenlijk in die graaf betreft, soezen de meeste van ons maakt nou. Dus ik is eigenlijk op mijn kiris en mijn boer, pijlenboer. En dan is het nog mijn eiers en beentjes wat ik schiller. Soezen nou beentjes schiller. Zo, eigenlijk ik is meestal weer die kunst. Ik gebruik een brandrijtje wat ik in de vuur zet. Dat die warm wordt en dan brand ik ook mijn tekeningje uit op die beentje. Waar het jy geleer om kraaf te maak? Zo. Ik is blij over die kennis wat ik heb van grote mensen. Ja. En dat is wat ik ook wel mijn kinderen leer. Om uit de natuur uit te leven. Zo, ja. Ik heb niet geleerd, ik heb maar net aangegaan met die plantjes. Mijn oma werkt, ik samen met mijn oma. Dan kan nog leren, mijn oma knipt, moet ik net vatten knip. En toen mijn ma begon branden, je weet niet, was ik oma Maria geweest. Je kan echt anders doen, maar samen daar werken. En ik heb het maar aangeleerd om dat te doen. En toen zie ik was ik als die boeba's van die leerders. Mama, dus al, ik zou het zo groot geworden, kan ik maar zeggen, met die graafwerk is wat ik alleen doe. Ja, dat is een uitdagende werk. Want die werk wat ons as kan herinner jou weer aan die cultuur van jou groei. Ons kan nie vandag boetaal praat nie. Dit kan ons doen op hierdie kultuur. Maak jy bestaan uit die Graaf? Maak eigenlijk een goede bestaan, maar zo af en toe, als die toeristen zo komen, als ze zo uitkomen en ze komen kijken van die goed en de pad niet goed. Want mensen kan misschien zeggen dat ze altijd allemaal goed patten, maar van die goed wat er lijkt. Als ze koopt, dat geldjes wat ze geven, ze aanbieden voor mij voor je huis. Dan kan je de inkomsten voor je huis kan krijgen. God, al was je een beetje eerst terug, dan moet je weten. Het is makkelijk zo 2 weken, maar zo voor een maand. Ja, geen toerist staan bij je stalletje. Zoals allerlei goed is. Je kan niet zeggen, je maakt inderdaad de toekomst hieruit. Wat wil jy hê vir jou toekoms? Wat ons moet doen om de traditie te bewaren, zal ons met die kennis ons zo oppassen. En voor onze kleinkinderen ook leren dat je uitsterven zien je. Zo, alles moet beginnen focus wat je doet en wat je zegt. En wat je doet zien je. Dat hulle kan morgen weten, nee. Pa het zo gemaakt, of oom het zo gemaakt, of oom het zo gezegd. Of met die ding doen, dus niet dat ding doen. Van die is onze brood, onze rama die. Zie je. Dat is een cultuur die. Zo kunnen we onze cultuur uitsterven. Of uitleven. As ons net kan meer gehelp ook word om hierdie kultuur uit te brei, dan sal onze kinders, dan kan ons ook onze kinders betrek. Want onze kinders is geleerd, hulle sit met geleerdheid wat hulle in die skool kry. En as ons ook kan gehelp word van buite af met de hulp, dan ons meer kan uitbrei op hierdie kultuur. Maar ik is gelukkig. Die leven wat hulle my gegee het, wat ik nou in is een beetje.
Roof, onbeskoft, maar ek is hier. Ek is altyd met hulle se geloof saam. Ek is in hulle se geloof, want soos hulle wat hulle my gelos het hier op aarde. Hulle is weg van my af, maar ek is gelukkig hier wat hulle my gelos het. Want ek weet waar, want toe is ek op pad.